Oh, je bent er. Wacht, even introductie. Introductie. Hallo. Oké. Oké, de nieuwe mannekes. Wat de... Hallo. Hallo. Oh, nu wel. Oh, ik ben een kerstmanneke. Met... Oh, daar gaan we. Oeh. The fuck, waar zit je me een lapdance te geven? Wat? Ja, jij doet het. En jij bent een skeletmanneke. Yeah. Er is een nieuw level, dat gaan we proberen. En we zijn nu aan ieder het geval kutten. Dat proberen. Ja, precies. We doen een poging tot. We kunnen niks beloven, maar we doen ons best, mensen. We doen ons best. Goed, hier. Goed, are you ready? Yeah. What the fuck are you doing? Climbing a human. Daar gaan we. Start! Oké, daar gaan we. Woehoe! Yes. Woehoe, let's go. Daar gaan we. Oei. Oh. What the fuck? Hier is een ding, daar kan iemand in. Hier, oké, hier is niks. Hoe toepasselijk is dit dan? Ik ben een kerstman en ik kom uit een schoorsteen. Hallo! Hi! Oké. Hallo. Hi! Volgens mij moeten we hierheen. Volgens mij niet. Oh, is ik het? Echt? Is dat onweer? Yep. Kom Oh maar. kijk, de deur is open. Oh ja, joh. Waar ben je? Aan de andere kant. Oh, hier kon je ook gewoon makkelijk komen. Maar de hele omweg. Huh? Is het jumpen? Nee. Oh, wacht eens. Wat? We moeten de ding omzagen. Ligt hier ergens een bijl? Volgens mij weet ik waar die ligt, denk ik. Ik zag iets liggen namelijk. Of ben ik... bedoel, Ben je blind? kom eens daar weer hangen. Wacht, heel even. Even kijken of ik gelijk heb. Oh, ik heb hem gevonden. Waar lag die? Hierboven op het dak. Dag. Ja. Oh. Nee, blijf. Zijn we waar we begonnen zijn? Wat hè? Waar we begonnen zijn? In die, Ja? in dit ding. Hallo. Oh, hallo. Hier, hakken. Oh. Aan deze kant. Oh. Hey, je zit al in een snet. Oh, ja. Met een... Nee. Oh, wel, niet. Wel. Nee. Oh, daar gaat hij. Timber. Volgens mij moeten we gaan optillen. Oh, god. Oké. 3, 2, 1. Oeh. Wacht even. Oh. Even die kant op. Naar, wacht even. Ja. Hallo? Hallo? Oké. Deze kant op. Oké, en dan je rechterkant naar voren. Nee, ja, moet hem even pakken. Hier. Oké. Pas op. Ja, ik pas op. Ik heb hem vast. Oké. Thread the needle. Oh. Ik laat me los. Un momento. Ja, dat gaat goed. Ik hou hem nog vast. Ik ben er nog.
Als je mij alleen even op mijn ass omhoog trekt. Oh nee, oh nee, oh nee. Ah shit, daar gaan we. Ik ben benieuwd of hij opnieuw spawnt. Ja, hij spawnt opnieuw. Moet Ah, hij nee, valt hakken? Oh, Nee. Oh kijk, hij valt precies goed om zelfs. Hoeveel helemaal nu eroverheen te schuiven. Oké, ik kom hier vast. Daar gaat hij. Oh. Ja, we hebben het. Ja? Kom los. Ja. Nou, dan gaan we Ligt jumpen. hier nog iets? Oh. Oké. Kom. Ik mis. Ik moest ook al. Maar ik heb wel een prestatie ontgrendeld. Ik ben Let it er. rain. Ik ben er. Waar ben je? Nou, jumpen, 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 jumpen. Jumpen, jumpen, jumpen. Maar als je nu valt, kom je toch hier terecht. Oké, mooi. Wat is dit hier? Wat hoor je? Geluidjes. Moet een sleutel maken of zoiets. Yep. Hier is vuur, dus die kunnen we gebruiken, maar we hebben dus nog ingrediënten nodig. Mocht je lichtheid nodig hebben hier. Dank je. En daarachter, hier omhoog is iets. Volgens mij moeten we de mijn in. Oeh, scary. Wacht, voordat ik de mijn in ga, ga ik eerst even hier scooploeren. Is die voor jou of is die voor mij? Ah, mijn. Ah, mijn. Ah. Ik zit in de ingang van de mijn. Oh. Wee! Kijk, stenen. Moeten we die Rocky. trouwens gebruiken? Jongens, we moeten gewoon aan de kant, dan kunnen we die mijn. Dat wagentje. Naar hier slepen. Naar hier slepen. Naar hier slepen. Tenminste, dat denk ik. Nee? Nee, ik weet niet. We moeten iets met die stenen doen in ieder geval. Oh, er is een handel aan. Ik hang vast. Goed, mocht je genegen zijn, maar even... Oh, kom maar uit, kom maar uit. Ja, ik heb je, kom maar mee. Kom maar mee, ik heb je. Ben je een nieuwe? Yep. Oké, dat werkt wel beter, ja. Of poging tot. Ah, kijk, en hier zit, stop maar. En hier zit, hoppa, kolen. En die kolen hebben we nodig. Oké. Oh, andere kant op. Nee, hier is goed. Ja, voor jou wel. Doe het graag moeilijk. Ik doe graag moeilijk. Ik moet ook moeilijk. Oei. Stop. Goed zo. Let's go. La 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 la. Oh. Kom dan. Oei. Dat is denk ik nog niet genoeg. Ik moet even dadelijk kijken. Hallo, We missen zit- nog iets. Ja, ik heb het ondertussen warm hier. Oh. Dat is in ieder geval warm. Zo. Ik ben Dan eruit. moeten we nu aan de andere kant zijn voor de ingrediënten. Voor de koper. Kopai. Moeten we dat ding naar beneden trekken of zo? Oh, daar ga je al. Shit. I saw that happen.
Sta op. Huh? Nee, ik val ook naar beneden. Nou, de kolen doen het goed. Zal maar niet opraken dadelijk. Ik denk het niet. Ik doe volgens mij gewoon echt veel te ingewikkeld. Dat doen we altijd. Oh, onweer. Gezellig. Moeten we zoveel hebben? Ik kom even naar jou toe. Wat is dit dan? Dat was een handige spawn. Ik kwam meteen naar beneden. Oh. Ik weet niet welke moeten we moeten hebben. Is die koper ook gewoon een klompje? Ik denk hier moeten we zijn, monsieur Ruud. Oh. We moeten al deze klompjes moeten we in dit evenwicht ding gooien. Ah, Want we moeten hier naar beneden. Ik was hier allemaal kukelen. Nee, niet hier. Wat dan? Oh, daar. Oh, daar. Oké. Oh. Ja, waar is die? Goed gedaan, joh. Daar is jij. Oh. Oh, even. Ben je nu naar beneden? Ja, ik heb ook al gesaved. Of in ieder geval, er heeft iets is opgeslagen. Ik land nu weer. Oh, wat de fuck ging het nu uit? Oh, daar ben jij. Hallo. Hallo. Ik moet een trap aan lopen. Ik loop achter je aan, maar ik weet toch wel echt helemaal niet waar we nu uitkomen. Wat we aan het doen zijn. Wat ben je doen? Hallo, wat je doen? Aan het hangen. Hou ze Help tegen. me! Help me! Help me! Dank je. En ik jump, bam, op je kop. We moeten nu moeten we daarin helemaal. Nee. Volgens mij moeten we die boomtop. Dit is een aanname. Dan gaan we die aannames proberen, hè. Onweer, Black Thumb. Anne? Ik ben er. Moeten we die klokken, die klepel, moet iets met die klepel? Ik denk dat we die moeten verbranden. Fuck in. Ik hang eraan. Ik val. Ik hang eraan. Waar ben je? Ik hang aan de klepel, ik ben heen en weer aan het gaan. Oh, ik ben maar naar beneden gesprongen. Heb je hem? Ja, ik hang eraan, maar... Hij doet niks. Ah, ik kom wel even naar jou. Wee. Misschien als we samen aanhangen. Perhaps. Ik kom wel alle trappen naar boven. Gezellig. Hallo. Ohio. Wauw. Dit is trouwens helemaal geen goede ochtend meer. Maar goed. En ik ga maar heen, aan weer, aan heen, aan weer, aan heen. En ik val weer. Ik Oh, krijg het niet. Ik krijg het niet. Ik kom niet in. Ik kom in de boom zitten, val ik eraf. Ik kom je opvangen. Als mijn man ik omhoog gaat.
Daar kom. Kom met. Oh, oh. Oh. Ja, ik ben er. Nu ben ik er niet. Woehoe. Oh, ik kom er ook aan. En hop, en hop, en hop. Oh, kut. Godverdomme. Oh. Wat ben je nu doen? Waar hang je uit? Ik ben er langs de klepel. Moet langs? Moet omhoog of wat? Ja. Oh, ik dacht dat het er aan moest hangen. What the fuck is... Een spel. Oh my god. Jezus. Poesklapjes. Wat? Nou. Hey, Ruud. Hallo. Hallo. Hij is me ondergevallen. Ja, dat is ook juist. Oh my god, hoe kan je klemmen zo slap bent? Kom naar beneden. Je hebt geen save punt. Oh. Tada. Oh, niet. Oh. Best wel moeten komen. Ik zie het. Gooi me onder. Oh, sorry, ik had je hoofd vast. Lin zegt, gooi hem naar onder. Niks. Weet je Oh. hoe waar het was om je boven? Oh. Hier op dat ding staan hier. Help me! Niks, ik... Oké. Oh. Help me nu wel! Oh, kut. Kom. Wacht heel even. Nee! Ik hang wel... Ga maar zelf naar boven, ik ben gevallen. Misschien Ik is ben het het safe niet geweest. Ja, who knows. What the fuck? En hè? Oh hier. Ja, Oké. safe punt. Probeer eens. Ik kom naar beneden. Ik val naar beneden. Ah nee, nu val ik voor de klok. God, non. Nee, je moet echt zonder mij doen, denk ik. Ben je helemaal bovenin? Ik zit nu... Ik weet niet wat ik aan het doen ben, of ik wat ik aan het doen ben, of dat goed is. We zullen even wachten. Oké. Oh. Wat doe je? Aan een tandwielen draaien. Ah. Nee, andere kant op, andere kant op. Daar gaat hij, die moeten we verbranden. Hoor je hem? Ja, je hebt hem. Ja, ik hoorde hem. Ik ben intussen doof, want ik stond ernaast. Ah. Daar ben ik. En jij mag zich gewoon het ding pakken. Kom Jan! Haast hem. Ivan! Ik heb hem! Waar is hij? Daar. Wee! Wee! Riders on the storm. Ik gooi hem erin, hè. Is goed. En... Daar gaat hij! Ik zei, daar gaat hij! Maar je moet wel lengte dat het eruit halen. Dat lichting inderdaad, kut. Kom.
goed is, komt er nu iets uit. Hij gaat niet door. Godverdomme. Working on it. Working on it. Ga maar erin. Ga maar erin. Nu nog ik zelf erin. Volgens mij moeten we meer kolen erin flikkeren. Ja, toch? Ja. Ik denk het ook. Oké. Daar gaan we eens in de mijnen kijken. Hè. In de mijnen. Dit is steen. Dit is steen. Ik heb denk ik eentje gevonden. Wow. Gewoon daarnaast. Oh. I'm just... Nee, het is gewoon een steen. Sorry. Waren die dingen die we boven hadden niet kolen? De I don't know. Af een Ik kukkel. ga eens even kijken. Ik ben nu naar boven aan het gaan. Oh ja, dat zijn volgens mij kolen, niet? Ja. Hier liggen er nog 2. Ja. Oh jong, oh jong, oh jong, oh jong. Oeh. Wee. Ik denk het niet. Nee, is te zien niet, nee. Nope. En dan zo'n ander vuurding gooi ik eens erin. Kom maar met, kom maar met, kom maar met. Heb je die gewoon afgetrapt? Ik zeg het niet. Eraf gehaald. Ja, eraf getrokken. Dat wil ik dus niet zeggen. Maar goed, oké. In de mijn is ook niks, dat is alleen steen volgens mij. Nou, ik ben even steen aan het verplaatsen. Zo, misschien niet goed eronin. Of wat? Kijk, die sneaky bastards. Ja, nee. Ik heb wat gevonden. Nee. Kolen? Yep. Ik was aan het kijken of ik het ding niet misschien andersom erin moest steken. Nee, denk het niet. Ik heb volgens mij hier nog een uitgang gevonden die we met de bijl kapot moeten maken, denk ik. Kom naar je toe. Ik heb hem. Ja, ding is. Kolen? Zijn er meer? Moet ik halen? Nee, ik hang vast. Ja, ik heb hem. Let's try it again. Holy fuck, man. Nee, gaat niet passen. Ach, dus. Ik weet niet wat je bent aan het doen, maar je hebt geen steen vast. Ik had die stok vast. Die gaat dus daarheen. Ja, ik heb hem nu erin zitten volgens mij. Niet?
Wat doen we fout? Misschien hebben we toch nog die bijl nodig. Maar voor waar? De eerste gang links, als je binnenkomt. Is hier. Ah, clever. Kunnen we niet een steen, een kleinere steen en dan slaan? Ik vouw. What the fuck, jongens. Kan eens even helpen, alsjeblieft? Ja. Ik denk als we gewoon een steen en dan rammen, dan is het ook al goed. Let's try it. Je hebt een steen? Ja. Die steen al aan de goede kant is die al. Moet alleen even iemand hem even aanpakken. Als ik langs kan komen, ja. Oh, ik schrijf. Dus je hebt het goed opgeruimd hier. Goed hè? Kom je nog langs? Nee. Oh. Woeps. Dus dit is gewoon de tweede gang naar binnen. Ja. Of hebben we hier nog meer? Hebben we gewoon hier kolen gemist of zo? Oh. Ja, ik ben er doorheen. Ja, heb je het? Ja. Oh yeah, saving. Heb je toch met een steen gedaan? Ja. I did it, boy. I did it. Ik ben er ook doorheen. Ik neem aan dat je naar boven bent gegaan. Ja. Hier is het nog een karretje. Nog een karretje. Die naar beneden gaat. Oh, wacht. Ik kom eraan. Wacht. Ik hang erachteraan, ga maar. Oei, ik hou vast. Ik hang erachteraan. Yo, ho, motherfucker. Yo. Woehoe! Tjoe tjoe. Bam! Oh, doei!